De ontwikkelingen van de dag, exclusief in Tapadek, aangeboden door Readytex en Risa Agencies. And that one taki you ready. Baka tuned into SCC and that na your sexy, cool and crazy network DC. Na a decaloog. Afgestudeerd van Decalogische faculteit. Gespecialiseerd in de Decalogische wetenschappen. Bachelor in Decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen eenvoudig, gezellig, gezegd in uw eigen programma. Tapadek. Wel dan decologisch dat we schatsen op tapakade en dat we staat even voor West moppen qua Oost. Ja, tena Naikeri dape. Want in Naikeri, dan Rashid Duki, de president van Naikeri, amande helemaal gekoefkafiseerd. Ama wurak, ama flash, ama begreep, sa epsa. Want amantaki korpschef Jimmy Chilipsi moest trap en een live show amam treffen maatregelen tegen RCA resourcecommandant dape in Nikeri. Want een situatie kon gebeuren dape na Waldek en temtak Waldek hier tak nou een deel van dek nou een dek dape na Nikeri. Pe wan melding ben kom binnen dat wan to crimineri bradiskopu werk allergische jongens ben de bezig via Windows 2015 en gides ref toegang voor psago in wan winkri en isap tak na in Nikeri a sociale controle bigitok. Dus boos snel des ma tip des ref app des refi nak des refi de ma pas het schel die harwan kavouru net terre direct aan direct alles madoro. Vos idenki in aanwezigheid van die benadeelden en de buurtbewoners heeft de politie zijn werk kordaat gedaan. Isap met tegen vaak de politie is onze beste kameraad. Al wil ik wakker weten precies waar hij staat. Dus baka die aanhouding kon geschieden voor de toe criminele bradiskopu. Saben dit dat we gewoon lanterfanterlijk toe hoeklandmeters vis awenkeri. Dat de man kon netjes in zee weer de mooi zilverboeie ding is ook door een juwelier gemaakt. Dan de man pot denk in zee in alleen VIP model. Maar dan dit is koto ik motto uit Adins. Ik wou also vertellen een vrouw hoe hard heeft gewerkt. Ik heb 2 dieven gepakt vandaag. Oh, heel leuk man. Oké. Dan maar ik wou rokken bakken. En als je denkt, de 2 dieven de pe-eng mopo. Ja, dat na eng mopo na strati. De 2 dieven da strati. Dan in plaats voor een 2 dieven. Ja. Dus koto sang go over tot de aanhouding voor de criminele bradiskopo. Dus de man ontwapen. De man zenden gwa foto. Dus wakt die samsa. Dus sang ook om begrijp dat RC dat per resourcecommandant vindt dat je op mate voor geweld dus nou dat nou ook gedestilleerd blik van de man op het op den criminele bradiskopo dus die de man kon kies de man like hoeklandmeter dat en dan RC resourcecommandant in afstemming naar een justitiële tak na foto ben contact nou de man loes den verdachte bij San Koefkaf meneer Rashid Duki, de president van Naikeri. Amano kan begrijpen dat ano wang vergissing akande. Na openlijk eigo om criminele bradiskopu die heter dat hetere lekwan ketere de man kies de man. En het gaat bij deze man erom dat na elengbere aan sluis 1 of sluis 2. Want sluis 1 of sluis 2 dat kan de jaganisme mee diensten dan jero kona sluis. Maar dit is na sluis illegaal. Dus nou man zei illegaal in Sernang. Voor een Guyanese komaf dan de man vindt dat hij minister Tigri Barba moest meka kankam sa even door een barba. Voor sa precies zij gebeuren dat zie. Maar hoe de man tak schriftelijk met pen en papier dat hij moest schrijven alles aan poti. Dus decalogisch dat heb je los op. Decalogisch bekijken. Dus lek voor bij Jatorik ba. Want Biggie Sensasi usap tak meneer Arthur en Arthur Chenatsoy, bereile crisis vrouw gotapen bram godoro dape, godin de stukken in. Maar matak wakti onbegrijpbaar. Dat kan net dadelijk ook kiezen elektriciteitsrekening voor een van de maand. Dan bijkomende kosten op de een soort kosten, dat kosten dat hij. Je hebt stroomverbruik, ja, je hebt vaste recht, maar dit is ook iets bij
corruptiekosten. Dus dat ook toe de verwerkt in een bedrag sayopai. Dat na meneer Arthur Chenatsoitaki. Want ager lek de man japa you bij nat star ja de man bij want to onderdeel die eigenlijk netwerk samus kong met astrom kawaka kon te voet aan om valuit moro tak ai weri te awaka doro you also no maar sa meneer Arthur Chenatsoitaki. Dat anokan de bedoeling van zaak nooit en te nemen. Dat kwam Monica zelfs onyam siberebong in a opsisa oseti dan is a fatok dat heeft kaba na desma mus paisan do fu ap kimpis corruptie dati. Dekke logisch bekijken. Want if ABS en dat une bedoel extra biggie schedel nee a energiebedrijven Suriname moest go bezuinig, dan sa meneer Arthur Chenatsoitaki dat de man moest go zoeken voor alvast correcte bedrijfsvoering en noroko inefficiënt. Dat ik de mij ook slordig, waardoor de mij geeft toen ze voor money uit. En dat heeft gewoon de mij aan komt berekening. Tap afverbruiker moest zoek a sentimenteel kom de man. Dus het heeft bij veel Lucas aan dat dan corruptiekosten. Zie je voor dit op je rekening toe? Dekke logisch bekijken. En dan in beetje alsof kondre dan na quorum kwestie opnieuw. Want denk ook vergader dat na sa tante Jenny, mevrouw Jenny Simons etaki. Atak we hebben nog 3 maanden te gaan en 20 wetters. If you look en boom, 3 maanden gedeeld door 20 wetten gedeeld door 3 maanden. Boan op 10 zo wet de mam zet ko in wamoen. Minimaal 6 per maand in de 3 maanden zijkon. Maar plus een begrotingsbehandeling, want isabi im gebereken en im begereken, lek van hem af big town bo. Taki, tak im make a herberekening van uitgaven voor een verkiezing. Want zonder begrotingsbehandeling, geen begroting, geen Monica zelfs, geen verkiezing. Hey, aher, kieselogie, tapuripa. Dekke logisch bekeken. En dan aher VIP Libi. Voor de VIP'ers in CDP, ja, me bedoel de massa in de verschillende inrichtingen opgesloten. Want laatst maar betakingba, morelijk 1150 Sernamang de in detentie. Dat want tak de man naar VIP'er, a staat en zorg dat de man op huisvesting, bewaking, voeding, isabi toch. En zo dus dat tak no man hinder de man, dat de man potent to isri spelen, waardoor man kan go hinder ding, isabi, depende. Maar ook toe, want gevolg voor een verzekeringsstelling dat natak zo'n burger no mag go naar stembureau en de man het no stembus gopot in was strafos. Want dame de wel bezig na een afstudeerscriptie, per dame betak dem go luku if ade mogelijk tak de man dat sa de in astrafu op kiesrecht toe. Want in Holland namelijk 4500 Sranamang sroto. Dus wakti, e votering dat bijna zijn trouwen heer zetel. Maar vos a trouwen zetel, dat de VIP'ers dat we mag beginnen stellen, want wat grootscheepse visitatie. Dat nou attack de mogo praat fysiek de man dat pensei, no, de mogo voeleerde stelgrondig. Ja. Ujo popo no, trama opo mo bet amakaluk ya grondig ya. En op 10 so grondig, want de man tak agerleki de man dape in de linga in de verschillende strafinrichtingen, de man ab wifi, bluetooth, de man ab moro dir telefoon, moro de PA schrijven, plus de man appen dan een PA en vrouw. Is die man van je thuis. Dus dan nou de nou een grootscheepse visitatie voor het calamiteitenteam dat na sa hokus pokus Paulus Pinas onderdirecteur delinquente zorg voor het ministerie voor Justitie en Politie en melden. Omdat Tumsi vaak en bijna zijn kon de wan gwenti. Dat de man is stuiten tap verboden spullen de sansa eigenlijk nog mag die naar inrichting in de dappe. Ding metalzaag, nekba jompo, tegen abraskotu, fugo val de arrestant lastig te in de cel. Dus de man lukwan fasi naar de vrijpostig metalzaag die zie. Tapadek. En na lek van fenomeen bezingen dat if you ne ondersteun beest plezier. Dan je schrijft ne liep niks op tap one keer. Maar deze
Alessio Todo Direct, a.k.a. Apocalypto bij de burgerlijke stand, meer bekend als Jerry Miranda. De DC van Paramaribo Noordoost. Amatak no ondersteun no enkele beestenplezier. Nog openbare publiekelijke beestachtigheid en slordigheid op zo dusdanig geweest. Dus met dat in gedachten, dat je man gaat ertoe over dat het opruimen van een pand gisteren aan de Louiselaan, Lidja Bakauk SCCN, de man babis go kirime, maar sma in a birti ben klagen. Als aan begerlijk na Olympische Spelen, de Alata Behori, de Kalaka be Abtu Rugby Vereniging. Plus na Tibeb Sadapen na tingelingeling, aer preset tingi en ano gewoon tingi, na opzettelijk tingi, na niet te zuinig tingi. Dus dan in verstand taki. If you ne ondersteun no een beestje plezier. En morserij na een visserij nog aan Libi hier. Dan deze Jerry Miranda abif op direct. Want des machidak no man. If u tan so da etep chinso da buurman ook eerst wan Libi worong. Maar tef kaba buurman go so dusdanig tekeer. Omdat de man bewa ruim appressie op. Hij is allergisch tegen een schone omgeving. Je begrijpt. Man goet adoti en dan adoti kontrol familie. Tak skoutu. Babif kopura man. Kade de babif wasa man. Hoge druk spuitje refi. Want if na so men doti je hoor dape. Tef kaba jari begeer Sanford en son. Sondro a son. Dekke logisch bekijken. En dan ben melduk ba. Tak a DC. Diawan fu Saramaka be abif konde ina every damn reshuffling. Ja, every day I'm reshuffling. Dan want tak na shuffle de ma shuffle ama puro. Maar Arki si luister hoor. En begrijp ze sa, want usaptak DC Jawan na a biggie boy fu Charlie toch, dus nou af den Charlie's Angel Michelle Gabriel, Engel Gabriel, ja zuiver. Want Charlie's Angel, dus dan eenmaal Charlie neemt Moximoro in een mega, ja Charles Palat doet niet meer mee in de mega combinatie formeel, amatak Adena V7, ja mijn ondersteun a V7, kan dat V7 controle V6, uno sabete, woyera tot dat dadelijk. Maar dat noode, door kom begreep tak na een nosso fubasha ranking teka mij na disi. Dat we bedoelen na ranking neus, een heel ranking neus besluit dat na sa Charles Palataki, want me orno Moximor jong, dat want tak isabi my son orno DC. Dekke look is bekeken. Maar dat een hele meneer ben zijn kar ex-DC Djouwen en de man Jatori leg uit precies sansa en dan meneer Charles Palataki me happy, ja, I'm happy, I'm no win one award wel, like Pharrell Williams, no mama happy, tak president, no verneder meneer Djouwen of tak meneer Djouwen is een geboefte of amang no gedragen boem, amang crimineel waardoor amang babif bedanken, maar no, amang tak amang wijzig abeleid dape en daarna everyday I'm reshuffling, everyday I'm reshuffling. Dekke logisch bekeken. En in Kufkafistan, temtak Kufkafistan, jullie volg het dekke logie op Pisikba, de septak in een soort nieuwe grond. Dan donderdag in een Monsenbla, dus in een Musumbla. Dan de man hoort toedaders naar een pick-up, sang de man na Udu de lobby. Ano gewoon udu na sma udu. Ano watrama udu ni na udu sa de gewoon onbeheerd. Maar anof ding. Dus dan, na een verdachte pick-up disi, de man be go lai udu dape, lek na de abeng, teken, maar dan smako merk op dat a udu dis lukuk mopo na quarantaine straat wan pres dape, pe de man lying en is vast aan de tok, te kies wama uit a timba, sabi de betrokken in a criminaliteit, dan man ziet dat ook weer een heel lange tijd, dan is hij tot praten en veel meer bereid. Dus dan, tefkeba, de man ko kies wan healer, wama sabo bij a udu disi, en hij sabi, die de man kies a healer taganga man, maar dan nee, ik ben geen healer, nog minder de stealer. Ze kwamen bij mij om te verkopen, maar ik heb ze gezegd nee, ik bedel niet, ik steer niet, ik koop mijn dingen, maar met een kwitantie. Dekke logisch bekeken. En wie weet wat Willy wil, welke Willy wil, wat dat na Willy Sumita, usaba malek amasai das a old school ete wat katipe ibe komprat in old school na new school, waar een new school e bounce na een mega combinatie en een old school bo bounce rustig na een feest.
V7. Mam tegen kan de no V7, trouw V6, trouw V6, omdat dat zijn na positie, sang positie, lek van reggae, lek van slim besting en wat pisi toch. Slim besting tak you ready voor going wa actie wel meneer. Weli sumita bentak ama ready fugwe in afarkise ma isabol langa amange aksi ki wan boom posisi ready ama aksi fu a posisi so langa da machitak kromo taki penda industry kontaki kromo taki posisi nu ja kromo taki posisi nu en ama tak de mame kama kondre wan bedelar ama tak tef keba dem ando en ama tak ando dus amano man doe mee in a begi san. Dus pe amambekis a mandaat. Ja, nou vrouw dat je. A mandaat voor een partij voor go onderhandel in a V7. Amatak gezien asan voor den positie. Tak na positie. Dus dan no man door. Dus heel ontevreden. Luku, ja familie tevreden. Hè? Dat nou dus maar zei tak corona. Ja, misa kwantuf den. Dat na coronisme. Maar voor na familie ontevreden. En eigenlijk familie ontevreden. Etang ina osof KTPI. Want nu de KTPI binnen V7 de ontevreden. Dus even de lookboom. Dat V7 dadelijk uitro aan V6. Decologisch bekeken. Maar dat saip sanga de winkri man dape in Mangolan jong. Ager lek van a passie Mangolan tja olo heel gaterig en ik kan go makkelijk naar wagi in de olo. Dat gerlek wang winkelier dape in Mangolan. Vrijdagavond, ama vergissensrevie, taki de jonge dames, de meisjes van passie, ze zijn niet als die straat, begrijp je? Je kan niet zomaar in alle gaten gaan. Daar kieboom. Dus dan, winkelier die zie, mek is schuldig aan ongevraagd tiny tuning. Omdat aman doet een poging tot misbruik. Aman denkt dat na iwan agustaat wetang. Sernang ano India. Ja vrouw ewaka vrij in een vast denk if je groet. Doei a groet baka doei. Zo niet handtamig en handtastelijk worden. Want ano iwan agustaat wetang. Dus dan, a meneertje die zie, mek hem chi de takeover en schakel en biggie uit. Waardoor aman doet toe ontoelaatbare handelingen. Hij is handtamig geweest met zijn vingertoppen en zijn hele hand. Dat tefkaba asan potama in probleem. Omdat amafu als slachtoffer ben kondoro net op tijd is hij een dokter een longmobo uit a greep voor a Pepe Le Pew. Die zo kan man Pepe Le Pew. Is Pepe Le Pew toch? Mo sorry, mo I wanna make love to you. Nee, maar nou like Pepe Le Pew. Maar in a tiny tuning competitie. En dan ano ainwa agustaat wetang. Dus dan ma druk den 3 1 5 en fos idenki. Dan was de politie daar. En het vermoeden bestaat dat die allemaal merkt dat mama is niet thuis. Papa is niet thuis, dan man bij go bar piep in het voorhuis. Maar die man go bar piep, dat is aan welke verkeerd. Godzijdank. Ai, maar dan leert hij het af. Decologisch bekeken. In Baghdad en Tim tak in Baghdad dat je zijn volk decologie van pisikba saftak me bedoel in een soort kwata dan een criminele bradiskopu wan sanfu 4:15 ben kot nap se was ma auto tap wan jari da pelek ama op wan carwash en nou een man zak ama kof was wagi maar die vrouw meldde een man dat en ik heb iemand gezien daar stond een man het is geen Jorka ik heb gekeken 2 keer het is ook geen bakru het is een man staat daar dus dan een man kon door zien en kaiman hoor en da isabi tok te mang mit kaimang da mang elong kaimang etang maar die amasra me kwa patrouille amano shinex boy to amasa jump go wan bus dus da man go da kombaga maar da vrouw is dit dan also plus selek Fabio an jump go in wagi da criminele bradis kopudis sa imbecile kwa Yorka of wan bagru troa libis mabaka jumpos do na wagi haris pandeng roofing gwanga e money nanga alesan de documenta ma bongwe nanga wagi sodoto maar anom denk tak na omdat in Baghdad dat er gebeur doutan so want sernang ano agustaat no de kelde bezig nanga onderzoek weet disi na decoloog afgestudeerd van decologisch faculteit gespecialiseerd in die decologische wetenschappen bachelor in decologie EGG gecertificeerd dat wil zeggen eenvoudig gezellig gezegd in je EG programma Tapadek
Tapadek wordt u aangeboden door Readytex en Redusa Agency. Volg ons op Facebook. Search Tapadek.